Hou vol! Ja. Hou vol, jongens! Hou je vast! Ah. Hola, me llamo Esta Rudy. Yay, Rudy is er weer. Oh mijn god, oh Rudy. Rudy, like met je neus. Hey, welkom iedereen. Dit is een lastige video om te maken. Ik heb, zoals jullie heel misschien gemerkt hebben, nog een beetje moeite met terugkomen in het werk, YouTube, het leven. En dat heeft natuurlijk te maken met 4 maanden lang ziekenhuis. Okay. In mijn hoofd maakt het me ergens niet veel uit, maar ik merk wel dat het heel veel littekens heeft achtergelaten. Niet alleen fysiek. Maar gewoon overal. Dus ik ben aan het strijden, aan het beuken. Ik heb vandaag wel gesport. Pa, pa, pa. Ik heb een handstand gedaan. Epic. En natuurlijk zijn wij met mijn nieuwe kanaal, Rudy Meter, flink aan de Arkweek grind. Maar ja, daar gaat deze video dus over. Het is heel makkelijk om Arkweek te grinden, jongens. Dat is de oude YouTube meta. Dat is hoe het vroeger was. En weet je, tijden veranderen. Dus wij gaan vandaag op YouTube intensief onderzoek doen. Met mijn onderzoeksbril. Over hoe wij nu in deze skere, bizarre tijden een succesvolle YouTuber kunnen zijn. Dan gaan jullie opletten. Als ik zo doe, ben ik streng, oké? Okay? Dus jullie gaan nu opletten en meekijken. Ik zou het enorm waarderen natuurlijk. Hè? Luister, hè? Als jullie nu ook even kunnen abonneren en liken en de video kunnen delen. En even kunnen zeggen dat ik weer terug ben. Volledig terug. Ik heb heel veel kanalen. Ik doe mijn best, oké? Okay? Ik doe echt mijn best. Het is gewoon heel erg lastig naar het ziekenhuis. Nou, wij zijn aangekomen op mijn YouTube. We gaan eens even kijken bij trending wat er allemaal te bieden is. Maar voordat we dat gaan doen, ga je bovenin even rudimentair typen. Drukken we op zoeken. En dan zie je rudimentair. Dan doe je even abonneren en het belletje. Alles. Abonneren op mijn ARK-kanaal. Wat doen? Anders komt mijn moeder met een slipper. Dan gaan wij trending zoeken. Oh, trending? En ik ben natuurlijk een gamer, want dat is mijn talent. Dat is ook 4.6. Maar we gaan dus even onderzoek doen naar wat iedereen nu doet. Wat succesvol is. Wat gaan we hier aantreffen? Ah, ik zie hier al lekker Mattie staan. 301.000 views in 5 dagen tijd. Robbie, bankzitters doen het supergoed. Ik wil leren van de echte strijders nu. Jazeker, jullie horen het al. Jullie horen het al in je hoofd. Ah ja, Dennis 2. 181.000 views in 3 dagen tijd. Nou jongens, ga even lekker zitten. We gaan vandaag kijken naar Dennis 2. Ik hoop dat ik hier iets van kan leren. Ik word hier wakker in mijn gele bedje. En ik had gedroomd dat ik allemaal leuke cadeautjes had gekregen van Sinterklaas. Oh mijn god. Ik had hetzelfde gedroomd. Maar mijn bed is zwart als mijn ziel. 4 maanden ziekenhuisjes. Sorry jongens, er zegt niks meer van me over. Wacht, is er een Dennis 1? Welkom terug in mijn Minecraft. Stop! Kanalen. Dennis Shorts. Waar is Dennis 1? Waarom ben je Dennis 2 als... Oké. Minecraft Survival wereld. Ik word hier wakker in mijn gele bedje. Ja. En ik had gedroomd dat ik allemaal leuke cadeautjes had gekregen van Sinterklaas. Sinterklaas is een hele toffe gozer. Ik zie al wat ik moet doen. Ik moet dus gewoon veel tekst gebruiken, een thema van een kleur kiezen en alles benadrukken met bijvoeglijke naamwoorden. Maar voordat we dat gaan uitzoeken, wil ik jullie vragen om te abonneren op mijn kanaal hier beneden. Mm-hmm. Want we hebben bijna de 200.000 abonnees. En jij kan mij helpen om die droom te behalen. Ja. Dus klik erop hier beneden, het is tenslotte gratis. En laten we gaan voor de 7.000 duimpjes omhoog op deze video voor meer Minecraft Survival. Stop de tijd! Legit, best netjes. 33 seconden en dan begint de video in zekere zin. Hey, gewoon de promo, best wel bescheiden, best wel lief. Gewoon emotionele muziek erachter van jongens. Abonneer nu. 460.000 abonnees zijn zo dichtbij. Ze waren dichterbij, maar toen kwam ik 4 maanden lang in het ziekenhuis te liggen. Met 460.000 abonnees kan ik de operatie van mezelf betalen. En het is echt oprecht een droom van mij om 460.000 abonnees te halen. Wat jij nu moet doen is een kleine moeite. Je moet... met je neus op je vinger abonneren! Maar overduidelijk jongens, geen haat naar hem. Hij maakt content voor jonge kinderen. Bewust of onbewust. Weet je, Ernst Bobby en de rest bestaat ook vooral bijvoorbeeld voor een heel jong publiek. En de pindaknabbels. Hoe heet die dingen? Teletub. Al die narcoses. Mijn brein werkt niet meer. En de teletub. Weet je, je moet gewoon entertainment maken voor een bepaalde groep mensen. En als zij dat graag willen doen voor een jonger publiek, dan is dat helemaal prima. Maar natuurlijk ga ik het zelf niet kijken, want ik ben bijna 80. Mentaal ondertussen 200 met alles wat ik voor mijn kies heb gehad. Ik ben niet jaloers. Ik ben tering jaloers. Veel beter zonder schildje. Goedemorgen, Alex. Hoezo zeg jij het voelt veel beter zonder... Oh, wauw.
Sorry, even opnieuw. Wat zei hij? Het voelt veel beter zonder? Het voelt zo veel beter zonder schuldje. Goedemorgen. Zonder schuldje? The fuck is dat? Hoezo zeg jij het voelt veel beter zonder... Is je nog iets opgevallen hier? Waar is de blauwe muur? Waar is het zwembadje? Waar is het schuldje? Stop! Ja. Nou, ik weet niet hoeveel ik daarin nog kan leren. Volgende. Oh mijn god, Alex Klein. Het iets minder succesvol Dennis 2. Mannetje, we gaan beginnen. Zet de timer. 3, 2, 1. Oké, hallo. Is er iemand? Wie is daar? Hallo. Wow! Ik weet wie het doet! Hallo! Oh mijn god! Spelen wij Minecraft Survival. Ja. Het is namelijk weer een hele nieuwe dag en er gaat superveel gebeuren. Ja, maar dit snap ik. Kijk, gewoon een beetje lekker vibrant colors. Weet je wel, gewoon pap, pap, pap. Iets wat opvalt. Wat... Kijk jongens, ik heb ook mijn studio opnieuw ingericht. Ik weet het, veel minder mooi. Alles valt kapot. Ik hoorde namelijk dat de pieten op bezoek kwamen. De pieten komen op bezoek. Ik ben benieuwd wat ze komen doen in mijn dorpje. Lukt het jou om deze video met jou... Om deze video met jouw linkerwijsvinger te liken? Juist! Dit is hem! Dit is hem! We got him, boys! Alle effecten tegelijk, we got him! Ik zit er de hele tijd zit ik dat te doen in een arc. Abonneer op Rudimentair, doe het nu. 50.000 subs, please. En ik wist eigenlijk helemaal niet of het van hem kwam. Waar moet ik op drukken, Alex? Ik zit voor computer! Ik heb geen scherm om op te duwen met linkerwijsvinger, Alex! Veel beter zonder schildje. Goedemorgen, Alex! Sorry, sorry. Ik wil oprecht hier doorheen komen, maar ik kom niet verder dan de eerste minuut. Ik kan... Wat ik zei, dit is gemaakt voor jonge kinderen. Misschien moet ik mijn headphones heel zacht zetten. Nogmaals, niet om de jongens te wassen, maar ik persoonlijk kan het gewoon niet aan. Hoezo zeg jij het voelt veel beter zonder... Is je niet iets opgevallen hier? Waar is de blauwe muur? Waar is het... Oh, dit is het precieze moment waar ik wegklikte bij Dennis 2. Want Dennis 1 was al in gebruik. Wat heb je met hem gedaan? Ah! Oh, ik heb mijn muur weer geel geverfd, zoals mijn muur was. Ik bedoel, ik woon hier, dit is mijn huis. Ik heb wat tapijt weggehaald. Ik heb dat zwembad hier weggehaald, want het lekte helemaal naar beneden al dat water. Jawel. En jij... Schildje! Oh mijn god, dat is... Kijk, er zijn een paar dingen... Dit is even een pro-tip van mijn YouTuber to starting YouTuber, you maybe. Er zijn twee dingen vooral heel belangrijk. Ja, drie eigenlijk. Thumbnail. Dus hoeveel mensen dus opklikken, hoe vaak. Als het gepresenteerd wordt. De watchtime. Gemiddelde weergaveduur. En gewoon engagement. Dus like deze vinger nu met een vinger op je neus. En we gaan even verder in de video. Kijken hoe het daar stand houdt. Want anders leer ik niks, want ik kom gewoon niet voorbij de eerste minuut. Cadeautjes. Cadeautjes. De kerstman! Nee, dat voor niet, Piet. En... Oh, hier. Oké. Er is een wending. En dit is eigenlijk... Ja. Ik heb geen idee, ze praat niet, dus ik heb geen idee hoe ze heet. Noem maar gewoon Piet. Hallo, Piet en Piet. Oh, dus jij bent eentjes Piet en dit is Piet. Ja, dit is Piet en ik ben eentjes Piet. Aangenaam. Oké, maar de belangrijkste vraag, denk ik, voor Alex en mij. Waar is Sinterklaas dan? Ja, cadeautjes. Ja, dat... Oh, mijn god. Ik realiseer me nu iets. Oké, Alex, ik wil dat je deze vraag voor mij beantwoordt. Hoe heb jij je audio lopen? Je hebt niks in je oren, je hebt niks op je hoofd. Misschien heeft hij in zijn linkeroor een AirPod of zo en dat hij dan via Bluetooth belt met hun. Of hij heeft alles op speaker en zijn audio track. Ik ben geïntrigeerd. Ik ben geïmpregneerd. Ik weet niet wat het woord is. Eentjes Piet en dit is Piet. Ja, dit is Piet en ik ben Eentjes Piet. Aangenaam. Oké, maar de belangrijkste vraag denk ik voor Alex en mij. Waar is... Er gebeurt zoveel! Sorry jongens. Wie is Lot? Lotte? Ik zie Mystery Lotte. Is dat de vriendin van Alex Klein? Heeft Alex Klein een vriendin? Ik wel. Dus ik ben cooler. Ik ben nog steeds niet jaloers, Amateurs. Ik denk dat we nu genoeg Alex Klein hebben ervaren. Nog wel één ding trouwens. Daarvoor gaan we even naar die vervloekte website. TikTok. Volgens mij heeft hij zichzelf een keer gememed. Dat is wel grappig. Zou ik ook doen. Als je toch die keuze maakt. Er zijn altijd mensen die op je gaan haten. In zekere zin om wat je doet. Omdat iedereen het super cringe vindt. Maar als hij bewust is, gewoon content maken voor een jongere doelgroep. En ga zo door, weet je. Gewoon lekker succes op je eigen manier behalen. Alleen ja, je staat wel in de spotlight. Ik bedoel, zelfs ik, die nooit op iemand reageert. Maar nu gewoon een narcistische zak is om door het ziekenhuis. Zit op je te... volgens mij was het deze. Dit is mijn stem één dag als YouTuber. Dit is mijn stem twee dagen als YouTuber. Oh, Dennis, waar ben je nou? Het is helemaal donker. Dit is mijn... Kut, ik baal. Ik heb letterlijk die kap besteld vandaag. Ik dacht dat ik uniek was.
Ik weet ook niet hoe oud die jongens zijn. Dennis zag er vrij jong uit. Ik denk dat Alex... Oh, hij is 18. Op mijn 18e had ik seks. Dan ben ik toch stiekem benieuwd naar zijn oude video's, zo'n momentje. 7 jaar geleden, bro! Hij deed dit al toen hij 11 was! Dakje van mijn garage klimmen voor een glitch. En zijn stem is niet veranderd! Oh, wat kut. Dat is een kutgrap. Sorry, het spijt me. Nee, oké. Fair enough. Sowieso echt lekker bezig, man. Dat je al zo lang dit doet. Oh ja, toen was er nog een minion scheetgeweer, ja. Ja, ja, ja. Ik kwam hem denk ik voor het eerst tegen in die Fortnite-tijden. Wat is hij? Is hij hier normaal? Yo, bro, who got you smiling like I don't know, bro. Nee, maar even serieus. Nou, hebben we dat ook weer gehad. We gaan verder met kijken op trending. Giel. Giel. Oké, komt-ie. Vandaag ga ik text, in 100 dagen text. Van Noob naar Pro Noob naar in pro. Minecraft. Paars, ik zie een thema, ik zie een paars thema, paars. Server waar je terecht komt in het echte leven, het echte maar dan leven. In Minecraft. Welkom in Ark, je komt vandaag in het echte leven, maar dan fictief met dino's en het is een spel. En je bent al de tijd van je echte leven kwijt. Wat, moet ik doorkijken? Ik wil eigenlijk niet. Wie is, Giel is toch die editor van dat groepje van Mick en zo? Help meer views dan mij! Like nu met je neus. Dit kan ik waarderen trouwens. Die Sunday, die heeft gewoon dedicated modders op Among Us zitten. En maakt daardoor zoveel vet Among Us content. Ik kijk het eigenlijk nooit, maar ik zou willen dat ik dat ook had in die tijd. Ik zou ook nog steeds wel gewoon veel Among Us willen uploaden en dit soort dingen. Maar ik heb gewoon geen modgroep. QC. Er nog één. Nee. Nee. Hij heeft hetzelfde idee als ik. Yo, DutchTube zat er ook echt al lang op, man. Oh, hier gaan we. Hier gaan we. Dit is hem. This is it. Challenge. Like sneller dan dat ik mijn koptelefoon verander in AirPods. Oh. Je gelooft het niet? Nou, ik ben ze vergeten op te laden. Oh, ik hoor niks. Stel voor. Mij is het niet gelukt. Is het jullie wel gelukt? Smash dan like. Nee, dit is een klassiek voorbeeld van ja, hè, dat. Ook jonge publiek. Maakt niet uit. Is gewoon prima. Hij doet volgens mij wel echt heel goed. Dit is ook gewoon natuurlijk iets wat ik niet zou kijken. Like als jij! Maar kijk dan, joh. Hier, 180k, 187, 180, 350, 322. Hey, joh, ik dacht dat hij echt 5 video's per dag deed of zo. Volgens mij maakt hij ook gewoon best wel normale video's. Hij heeft niet zozeer dat hij mega met editen en zo per se. In de Mr. B-style die iedereen nu heeft. Zelfs ik, jongens. Ik ben er ook schuldig aan. Want vandaag gaan we reageren op YouTube. Duncan, Ronald, Harm. Kijk, Harm heeft Harm 2 omdat Harm 1 wel bestaat. Tikke hint, Dennis 2. Apparadus is ook nog steeds aan de Fortnite grind, nice. Volgens mij is hij een van de weinige mensen die het echt heel steady heeft vastgehouden. Dat is wel echt goed van hem, man. Wie heeft mijn diamonds? Ik. Alex Klein. Alex Klein. Wat is er nog meer? Ja, fuck trending. Ik sta er niet op. En Joost staat erop. En ik niet met rudimentair. Bruh. Mick. Wie langs Minecraft speelt, 1000 euro. Wow. Abonneer op Brownie. Hij maakt goede shit.